Gaat u zitten. Beste mens, beste studenten, collega's en vrienden van Utrecht hier in de Domkerk en online. Hartelijk welkom, ook namens mijn collega's Margot van der Starre en Kummeling en onze nieuwe studentassessor Chiara Stam. Heel fijn om samen te zijn bij de start van het academisch jaar 2023-2024. Een dag van blijdschap om elkaar hier weer te kunnen zien, want dat geldt niet voor iedereen en is nooit vanzelfsprekend. Welcome at the opening ceremony of the academic year 2023-2024 of Utrecht University. We will speak only Dutch this afternoon. Translations of the speeches are available in both languages on the UU website. Also, the entire live stream will be translated and available on the website. De afgelopen weken hebben duizenden nieuwe studenten van het MBO, HBO en de universiteit kennis gemaakt met de stad Utrecht tijdens de Utrechtse introductietijd, oftewel de UIT. Het UIT-bestuur heeft er een prachtige week van gemaakt. Namens ons college van bestuur wil ik de organisatie bedanken en de nieuwe lichtingstudenten heel hartelijk welkom heten. Wat ik altijd mooi vind om te zien bij de nieuwe generatie studenten is hoe ze met een open blik en open houding de wereld tegemoet treden. Het is een bepaald soort gretigheid. Ze staan in de startblokken om nieuwe dingen te leren en te ontdekken. Ik probeer zelf en wil iedereen ook aanmoedigen om diezelfde nieuwsgierige open houding vast te houden. Of om te proberen de figuurlijke deuren open te zetten. Want een open houding brengt ons veel. Het is belangrijk om nieuwsgierig te blijven en betrokken. Dat maakt een betekenisvolle dialoog en interactie mogelijk. En dat is precies wat we nodig hebben om de grote thema's en de uitdagingen van deze tijd aan te pakken. Een van die grote uitdagingen is het klimaat. Dat hebben we ook de afgelopen zomer weer gemerkt. Met heel diverse voorbeelden van extreem weer over de hele wereld. En misschien wel in jullie vakantie. Als universiteit zoeken we continu naar manieren om onze impact op het klimaat op een positieve wijze te vergroten. Via ons onderzoek, onderwijs en in onze bedrijfsvoering. We hebben het afgelopen jaar dan ook veel energie gestoken in gesprekken over de samenwerking met de fossiele industrie en hoe die vorm te geven. Dankzij de input van vele medewerkers en studenten koersen we nu af op een nee-tenzij-beleid. De Universiteit Utrecht zal alleen nog onderzoekssamenwerkingen aangaan met fossiele bedrijven en organisaties als die zich intensief en aantoonbaar inzetten voor versnelling van de energietransitie in lijn met het Klimaatakkoord van Parijs. De komende maanden werken we deze lijn verder uit om duidelijke richtlijnen te bieden voor onderzoek en onderwijs, maar ook voor de activiteiten van studieverenigingen. Uiteraard doen we dat dan weer in samenspraak met medewerkers en studenten. Een open, transparante aanpak is voor ons cruciaal en onderdeel van het universitair democratisch proces. De Universiteit Utrecht werkt mee aan een betere wereld. We verbinden daarbij denkers en doeners. Want zo ontstaan nieuwe inzichten. De grote culturele transitie naar open science is daarbij heel belangrijk. En ons thema van vandaag, public engagement, past daar logischerwijs bij. Wat is dat nou eigenlijk, public engagement? Het gaat om het creëren van een grotere betrokkenheid over en weer tussen een breed en divers publiek en wetenschap. Dat kan op verschillende manieren, via citizen science, oftewel burgerwetenschap, via ondernemerschap of het geven van media-interviews of beleidsadvies. Maar bijvoorbeeld ook via principes van community-engaged learning, een methode die klassiek universitair onderwijs versterkt door rechtstreeks dialoog met de samenleving. Samen leren en samen reflecteren staat hierbij voorop. Om te horen hoe mensen tegen public engagement aankijken, heeft de filmploeg van Orange Films op de campus een aantal reacties opgehaald. Laten we er even samen naar kijken. Veel mensen denken van nou, wetenschappers, dat zijn oude mannen met witte jassen, met ontploft haar en dikke bril op. En die staan de hele dag in een lab met allerlei borrelende flesjes en ontploffingen.
Dus een van de belangrijkste dingen die je met public engagement bereikt, is dat je stereotype beelden wegneemt over wie wetenschappers zijn en wat ze doen. Ik leid momenteel een meerjarig onderzoek, Constructing the Limes. Dat onderzoek doet naar de invloed en impact van de Romeinse rijksgrens in Nederland, de zogeheten Neder-Germaanse Limes. Om te kijken hoe die invloed van die grens zichtbaar was echt op de grond, hebben we nu een geweldig project, Heel Heerlen Graaft. En in dat project Heel Heerlen Graaft gaan we samen met de Heerlenaren, de inwoners van Heerlen, op zoek naar resten van de Romeinse stad onder de hedendaagse stad. En hopelijk kunnen we dan aan het eind van het project het Romeinse centrum van Heerlen reconstrueren en weten wat voor gebouwen er stonden, wat voor infrastructuur er was. Recently I participated in this PhD course called Breaking Science. And what we did here is a bunch of us PhD students were able to pitch to a public audience about our research in 3 minutes. From the audience I was able to receive like direct feedback about my pitch, so what things were more interesting to the public audience. Ja, ik heb ontzettend veel public engagement gedaan in de media vooral. En ik ben vaak op televisie om te vertellen over ons onderzoek naar plastic in de oceaan en klimaatverandering. I think I learned a lot from having to put very technical research terms into a narrative that's like understandable. Toen ik op school ging praten over plastic soep in de oceaan en wat je daar nou tegen moest doen. Als ik dan de kinderen vroeg van wat is de oplossing voor de plastic soep, dan zeiden ze heel vaak, laten we het met een raket de ruimte inschieten. In de ruimte is geen leven, daar is het plastic niet zo erg. In de oceaan is wel leven, daar is plastic wel erg. Als dat leven dan zo belangrijk is in de oceaan, laten we dan eens gaan kijken waar dan de interactie is tussen plastic en oceaanorganismen. En dat heeft tientallen papers alweer opgeleverd, echt omdat die kinderen op school dat tegen mij zeiden als een oplossing voor de plastic soep. Voor mij heeft het Open Science programma heel veel betekend. Ook om mij ruimte te geven om dat onderzoek naar public engagement goed te doen. Ik kreeg daar praktische ondersteuning, maar ook een heel inspirerende omgeving van mensen die veel van public engagement weten, die er graag met mij over willen praten en die uiteindelijk ook meedenken over het onderzoek. Het leuke is ook, door een breed publiek erbij te betrekken, heb ik ook beschikking over een heleboel handjes. Hè, die kunnen meehelpen en onderzoek kunnen uitvoeren dat ik anders niet in mijn eentje zou kunnen doen. Collega's die meer met public engagement willen doen, ja, die moeten gewoon beginnen. Maak het doelgericht en denk eerst na over wat je wil en wie je wil bereiken. Mijn tip zou zijn, doe public engagement als je er energie van krijgt, als je het leuk vindt. Dat kan zijn eens een keer op de radio, op Radio Utrecht praten. Dat kan zijn een keer een verhaal vertellen op school. Dat kan allerlei soorten dingen zijn. I think keep an open mind and search for opportunities to participate in public engagement. Public engagement leidt tot meer begrip, nieuwe perspectieven en betere beslissingen. Onze keynote-spreker Madeleine Strik gaat daar straks nog veel meer over vertellen. Maar eerst nog wil ik nog de brug maken van het belang van een open houding naar het belang van andere aspecten van Open Science. Naast public engagement is erkennen en waarderen één van de thema's waar we op focussen in onze transitie naar Open Science. Erkennen en waarderen gaat met name over hoe we op de universiteit met elkaar werken. Je wilt op je plek zijn, op je werk. Het gevoel hebben dat je iets bijdraagt. Dat je inspanningen worden gezien. We weten allemaal hoe belangrijk dat is. Aan de Universiteit Utrecht erkennen en waarderen we ieders inzet en bijdrage. Ons uiteindelijke doel is om samen maatschappelijke impact te maken, één van de kerntaken van de universiteit. En dat lukt het best met z'n allen. Ons programma en visie op erkennen en waarderen ontwikkelt zich continu. En we realiseren ons steeds meer dat dit zeker niet alleen moet gaan over wetenschappers, maar ook over alle andere collega's binnen de universiteit. Het zogenaamde ondersteunend en beheerspersoneel, wat we intern OBP noemen. Het besef is er dat we als we ons doel van gezamenlijk impact maken willen bereiken, we een eigen tijdse, gelijkwaardige verhouding tussen wetenschappers en OBP nodig hebben. En dat we dus niet langer deze tweedeling moeten en willen maken. Want beide doen ertoe, zijn belangrijk en zijn afhankelijk van elkaar. Bij de Universiteit Utrecht spreken we daarom vanaf nu over en van universiteitspersoneel. En iedereen is een collega binnen de Universiteit Utrecht.
Dit doet meer recht aan de diversiteit van ons werk en de uitkomsten en de waardering daarvan. Met deze bredere, maar ook inclusievere variant van erkennen en waarderen krijgt onze visie daarop een rijkere invulling en daarmee meer betekenis voor iedereen in onze organisatie. In erkennen en waarderen is ook de rol van teams belangrijk. Daar willen we vanaf nu elk jaar een interdisciplinair team uitlichten, waar teamwork van verschillende expertises tot impactvolle resultaten heeft geleid. En dit jaar hebben we daar natuurlijk alle aanleiding voor het team van het Universiteitsmuseum in het zonnetje te zetten. Na een grote verbouwing opent ons Universiteitsmuseum op 6 september weer de deuren. Een divers en creatief team heeft daarvoor enorme inspanningen geleverd en met een prachtig resultaat. Veel dank aan de projectleiders en medewerkers, conservatoren, educatoren, receptionisten, de tuinman met veel vrijwilligers, studenten, de mensen van faciliteiten en beheer en behoud. En ook de collega's van Vastgoed en Campus en het facilitair bedrijf wil ik daarvoor graag bedanken. Voor deze bijzondere samenwerking vraag ik nu al een groot applaus. We zijn trots dat we weer open gaan en trots op de mensen die dat mogelijk hebben gemaakt. Later deze middag zullen we nog veel meer horen over het vernieuwde Universiteitsmuseum. Vooruitkijkend naar het nieuwe collegejaar wil ik ook nog kort iets zeggen over onze universitaire sector in de brede maatschappelijke omgeving. Mede gezien de veranderende politieke context waarin we komen. Er zijn tenslotte verkiezingen op komst en daarmee uiteindelijk een nieuw kabinet en regeerakkoord. Onze boodschap als Universiteiten van Nederland aan een nieuw kabinet is dat we staan voor hoogwaardig en toegankelijk onderwijs, baanbrekend onderzoek van wereldklasse en impact op de maatschappij. Als universiteiten blijven we ons daarbij onverminderd inspannen op het gebied van erkennen en waarderen, meer vaste contracten, sociale veiligheid, studentenwelzijn, duurzaamheid, kennisveiligheid en het versterken van de academische vrijheid en wetenschappelijke integriteit en transparantie. En om de waarde van wetenschap vanuit onze rol als universiteit te kunnen blijven invullen, zullen we studenten, het talent van morgen, opleiden met academisch onderwerp dat sterk verweven is met wetenschappelijk onderzoek. Daarbij vragen wij van de overheid autonomie en een stabiele bekostiging, passend bij de verschillende vormen van differentiatie en profilering en gezamenlijke regie van de universiteiten. En dat laatste is spannend. En vraagt dan ook iets van ons als universiteiten gezamenlijk. En de huidige minister vraagt daar dan ook om. Zelfregie, met onderling bindende afspraken binnen de maatschappelijke kaders van de overheid, in het bijzonder het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Dus als we als universiteiten serieus een aantal grote strategische vragen en uitdagingen, zoals groei of krimp van de universiteiten, in relatie tot internationalisering, regionalisering en profilering, maar ook de kennisagenda en sectorplannen, toegankelijkheid en opleidingsaanbod, zelf als universiteiten aan willen pakken, zullen we zelfregie moeten organiseren in combinatie met de lange termijnvisie en daarbij behorende strategie. En waarin we met elkaar de juiste balans vinden en verantwoordelijkheid nemen voor de sector. En ja, ik realiseer me heel goed dat dat van alle partijen vraagt om onderling vertrouwen en dat dat ook soms gaat boven het eigen belang. Een heel uitdagend proces, maar het brede besef is er dat samen meer oplevert dan ieder voor zich. De Universiteit Utrecht probeert mede vorm te geven aan genoemde zelfregie en zal hier dan ook op gepaste wijze haar verantwoordelijkheid innemen. Terug naar het onderwerp van vandaag, public engagement. Ik wil zo dadelijk graag het woord geven aan onze keynote spreker van vanmiddag, Madeleine Strik, universitair hoofddocent sociale psychologie. Madeleine is gespecialiseerd in sociale beïnvloeding, communicatie en gedragsverandering. Ze is zowel wetenschappelijk onderzoeker als ervaringsdeskundige op het gebied van public engagement. Dus zij is dé persoon om ons meer te vertellen over dit thema. Ik
wil u hartelijk danken en ik geef graag uw aandacht voor Madeleine Strik. Dank u wel, meneer de voorzitter. De eerste keer dat ik als wetenschapper de interactie aanging met de samenleving was op de huishoudbeurs. Die plek leek ons geschikt om een diverse groep aan te spreken. Het thema van onze activiteit was gezonde voeding. Eerst gaven we een mini-college over onze wetenschappelijke inzichten en daarna hielden we een quiz om te zien wat mensen hadden onthouden. Tijdens de quiz kreeg het publiek uitspraken te zien over gezond eten en ze konden met groene of rode bordjes aangeven of ze dachten dat de uitspraken waar of niet waar waren. Terwijl we bezig waren, viel een deelnemer me op. Een vrouw van ongeveer 50 jaar oud die een tegenstrijdige indruk op me maakte. Ze beantwoordde namelijk veel quizvragen goed, dus blijkbaar had ze het mini-college goed gevolgd, maar ze zat er wat ongeïnteresseerd en onderuitgezakt bij. Een beetje zoals ik studenten ook wel eens zie wegzakken tijdens een college. Ze keek wat afwezig om zich heen en dan weer op haar horloge. Ze spande haar kaken aan om het geeuwen te onderdrukken. Nu denk ik dat we met de keuze voor de huishoudbeurs heus een aantal dingen goed deden. Maar ik had me blijkbaar wel verkeken op de effectiviteit van onze public engagement activiteit. Het geval wilde dat er bij de uitgang van de beurs een mobiele Febo snackbuur stond. En nog geen half uur na mijn quiz over gezonde voeding zag ik haar voor de Febo-muur staan. Met twee kroketten in haar linkerhand en een berenklauw in haar rechterhand. Waren dit de laatste om het af te leren of was de boodschap toch niet helemaal geland? Ik had geen idee en besefte hoe complex het kan zijn om de gewenste impact op een publiek te hebben. Maatschappelijke impact is een kerntaak van universiteiten naast onderzoek en onderwijs. Zoals we hier vandaag bij elkaar zitten, vermoed ik dat bijna iedereen wel betrokken is bij public engagement. We delen wetenschap met een breder publiek, werken met maatschappelijke partners in onderzoek of onderwijs, betrekken burgers bij het verzamelen van data of werken in een team waar anderen die taken op zich nemen. Een pleidooi voor meer public engagement lijkt mij dan ook niet nodig. Volgens mij zijn we dat stadium wel gepasseerd. Wat ik wel belangrijk vind, is dat we het volgende station ook in goede orde aandoen. En daarom zou ik graag een discussie willen voeren over kwaliteit. Want wat is goede public engagement? Hoe definiëren we dat? En wat hebben we nodig om het goed te doen? Vandaag zal ik als wetenschappelijk onderzoeker op het gebied van public engagement, die inmiddels een stuk verder gespecialiseerd is in publieksactiviteiten dan destijds op de huishoudbeurs, mijn visie op die vragen met u delen. Kent u de wetenschapswinkel nog? Het waren kennisloketten die gerund werden door studenten en docenten, met als doel om wetenschappelijke kennis toegankelijk te maken voor de samenleving. Vanaf de jaren 70 schoten ze als paddenstoelen uit de grond, maar later vonden de universiteiten maatschappelijke impact niet meer zo belangrijk en verdwenen de meeste wetenschapswinkels weer. Dit is slechts één voorbeeld, maar het illustreert dat de maatschappelijke betrokkenheid van universiteiten zomaar weer kan verdwijnen. Aandacht voor public engagement is dus kwetsbaar. Dat we public engagement zo prominent het onderwerp maken van een jaaropening moet iets betekenen. We hebben nu momentum. Dit is onze kans om goede public engagement duurzaam te verankeren in onze universiteit. Doen we dat niet, dan gaan alle tijd, energie en enthousiasme die we nu in publieksactiviteiten steken verloren. En lopen we het gevaar om het contact met de samenleving te verliezen. Ten koste van het wederzijdse vertrouwen. Dan wordt het moeilijker om de grote vraagstukken van deze tijd gezamenlijk aan te pakken. Dit risico wordt ook landelijk gevoeld. Er is een Nationaal Expertisecentrum voor Wetenschap en Samenleving, afgekort NEWS, op komst, om het contact met de samenleving te versterken. Ook dat expertisecentrum heeft niet de intentie om meer public engagement te organiseren. Maar juist om de kwaliteit ervan op peil te brengen door kennisdeling en samenwerking. Het is aan ons om te beslissen over de Utrechtse aanpak. Want ook hier in Utrecht proberen we contact te leggen met mensen buiten de universiteit. Door met mensen te praten, hen bewust te maken van ons werk of hen enthousiast te maken voor een samenwerking. Effectieve communicatie en een goed begrip van mensen staan centraal in elke vorm van public engagement. Het is daarom opvallend dat zelfs onderzoekers zonder wetenschappelijke achtergrond in communicatie en menselijk gedrag
geacht worden dit te doen. De Utrechtse benadering kan zich onderscheiden door academici met relevante expertise en hun kennis actief in te zetten voor dit doel. Maar wat is nou goede public engagement? Laten we eerlijk zijn, public engagement gaat vaak op intuïtie. Sommige mensen, wetenschappers, zijn natuurtalenten. Ze voelen feilloos aan hoe ze een publiek kunnen betrekken bij hun werk. Maar veruit de meesten kunnen wel wat hulp gebruiken. Gelukkig heeft onderzoek al veel handvatten opgeleverd voor goede public engagement. Om te beginnen is het belangrijk te bedenken welk doel je wilt bereiken. Toch denken veel mensen als eerste aan een middel dat ze willen gebruiken. Dat is een eerste valkuil. Je bedenkt bijvoorbeeld dat je een kennisquiz gaat organiseren op de huishoudbeurs. En pas achteraf besef je dat je mensen had willen inspireren tot ander gedrag. En daarvoor is een kennisquiz niet per se de beste vorm. Ten tweede is het belangrijk na te gaan of het doel inderdaad is bereikt. Toch vergeten we vaak te evalueren. Dat is een tweede valkuil. Want als we de impact niet meten, weten we ook niet hoe we onze doelen de volgende keer beter kunnen bereiken. Om mensen daadwerkelijk te betrekken bij het onderwerp en wat daarover te vertellen valt, is het nodig wederzijds contact op te bouwen. Toch zijn we vaak erg gericht op het overbrengen van kennis en hoe wij dat het beste kunnen doen. Dat is een derde valkuil. Als academici die aan public engagement doen, deze valkuilen weten te vermijden, bereiken ze waarvoor public engagement eigenlijk is bedoeld. Tweerichtingsverkeer. Academici informeren het publiek, maar raken ook door het publiek geïnformeerd. Een belangrijk doel van dit tweerichtingsverkeer is dat we als academici onze eigen aannames, methoden en interpretaties testen tegenover anderen, die het onderwerp misschien wel vanuit een hele frisse en relevante invalshoek benaderen. Het vergroot ook de kans dat onderzoekers door het publiek op nieuwe onderzoeksvragen worden gebracht. Public engagement is als een slijpsteen voor onze wetenschappelijke kennis. En kwaliteit van kennis, daar zijn we in ieder geval allemaal voor. Ik denk nog wel eens terug aan de huishoudbeurs. Als academicus die toen net met public engagement begon, had ik destijds behoefte gehad aan twee dingen. Ten eerste persoonlijke ondersteuning en training over hoe je zo'n publieksactiviteit opzet. Het was heel waardevol geweest als ik was gaan zitten met een public engagement expert die mij door de noodzakelijke denkstappen heen had geleid. Begin met het doel, kies dan een geschikt middel, etc. Ten tweede, het toepassen van wetenschappelijke inzichten over gedrag. Bijvoorbeeld als ik lessen had gehaald uit studies die het gedragseffect van een quiz vergelijken met andere vormen, zoals groepsgesprekken. De noodzakelijke kennis en methoden daarvoor waren voorhanden. Ik ben nota bene zelf een gedragswetenschapper. Maar toen ik met public engagement begon, realiseerde ik mij nog niet dat ik de inzichten uit mijn eigen vakgebied voor dit doel kon gebruiken. Kortom, het is belangrijk dat we academici die aan public engagement doen in contact brengen met goede ondersteuning en de beschikbare wetenschappelijke expertise. Door bestaande kennis beter toe te passen en met systematische evaluaties die kennis te vergroten, kunnen we de kwaliteit van public engagement duurzaam verbeteren. Met de kennis van nu pakken we het op de huishoudbeurs anders aan. Minder praten, minder zenden, meer luisteren en meer vragen stellen. Want hoe persoonlijker en relevanter de kennis voor het publiek, hoe groter de impact ervan zal zijn. Gedrag veranderen blijft moeilijk. Maar met een gerichte aanpak is de kans groter dat we diezelfde vrouw tijdens de lunchpauze niet meer zien bij de Febo-muur, maar bij de er tegenover opgestelde saladebar, waar zij met een opscheplepel tomaatjes op haar bordje schept. Bovendien was haar hart dan waarschijnlijk wat harder gaan kloppen voor de wetenschap. En dat had ik dan natuurlijk willen meten. Mijn collega's gaan zelfs zover dat ze op locatie hartslagmetingen doen. Ze meten dus eigenlijk letterlijk of de harten van mensen ergens sneller van gaan kloppen. Mijn hart gaat sneller kloppen bij de gedachte dat we zulke geavanceerde technieken kunnen inzetten om de impact van publieksactiviteiten beter te begrijpen. Nu we weten wat nodig is voor betere public engagement, volgt de vraag hoe we dit organiseren en wie welke rol krijgt. Erkennen en waarderen geeft ruimte om hier met een open blik naar te kijken. Het visiedocument reikt de denkstappen aan die wij moeten doorlopen. Wat is het doel? Public engagement van hoge kwaliteit.
Welke taken horen daarbij? Ondersteuning voor de uitvoerders, onderzoek om de impact beter te begrijpen, effectief management. Wie is goed in wat? Door het loslaten van het strikte onderscheid tussen OBP en WP kunnen we bovendien de sterke punten van individuen nog effectiever benutten. OBP'ers kunnen betrokken zijn bij wetenschappelijk onderzoek. En WP'ers met kennis van communicatie en gedrag kunnen hun collega-academici ondersteunen bij het uitvoeren van hun publieksactiviteiten. We accepteren dat er geen schotten horen te staan tussen wetenschap en samenleving. En tussen de verschillende collega's die het werk hier aan de universiteit mogelijk maken. We doen het samen. Nou, wat kunnen we vanaf vandaag al doen? Jij, vandaag hier aan de zaal, kan je volgende publieksactiviteit planmatig aanpakken. Er zijn allerlei hulpmiddelen die je erbij kunnen helpen. In de geschreven versie van deze toespraak, die op de UU-site zal verschijnen, plaats ik links naar handige sites en bronnen. Betrek er ook eens een public engagement expert bij, of een communicatieprofessional. En liefst in een vroeg stadium van je project, dus niet pas nadat je, bij wijze van spreken, hebt bedacht een kennisquiz te organiseren. Jullie, de komende tijd op het werk, kunnen public engagement eens op de agenda zetten van je volgende teamvergadering of labmeeting. Bespreek de doelen en de vooruitgang die jullie willen boeken en hoe dit past binnen jullie teamambities. Wij als Universiteit voor de Toekomst kunnen het gesprek aangaan over hoe public engagement een integraal onderdeel kan zijn van ons wetenschappelijke werk. Het maakt niet uit hoe we het noemen. Onderwijs voor niet-academici, onderzoek in de publieke ruimte of professional performance, zolang we het belang van goede public engagement maar erkennen. Door het vanuit een academisch perspectief en met een wetenschappelijke aanpak te benaderen. Dank u wel. Beste Madeleine, hartelijk dank voor je mooie lecture. En ik denk dat we daar allen hier in de zaal ons voordeel mee kunnen doen. Heel veel dank en nogmaals graag een applaus voor Madeleine. Ja, en dan is aan mij nu de eer om ons muzikaal intermezzo in te leiden. We hebben daarvoor een speciale gast. We hebben uitgenodigd Kiki Schippers. Even kijken. Kiki die heeft meegedaan in het verleden aan Spijkers met Koppen, heeft de Annie Emmerich Spiedprijs gewonnen en heeft ook opgetreden op de parade. Dus ik vraag graag uw aandacht voor Kiki Schippers. Altijd Prinsjesdag is de derde dinsdag van september, maar wat een eer om hierbij te zijn. En is mij verteld dat er heel veel slimme mensen in de zaal zitten. Klopt dat? Nou ja, dus ik had een lied waarin ik in 5 minuten kwantummechanica uitleg. Dat is dan niet nodig. Toch? Ik wou even testen of jullie echt slim zijn. Dat leek me nou grappig. Ik heb namelijk een logiekquiz bij me. Even zitten de puzzelaars in de zaal. Ook onder de genodigden zitten de puzzelaars in de zaal. Kruiswoordpuzzels. Hand omhoog. We doen even met publieksinteractie. Ja, oké, heel goed. Daar, kruiswoordpuzzels. Nee, wij doen geen kruiswoordpuzzels. Oké, heel goed. Even kijken. Sudoku. Hand omhoog. Ah, de beta's zitten daar. Oké. En de logiekquiz. Wie kent de logiekquiz? Hand omhoog. Ja? Jawel? Oh, wat goed. Logiekquiz, even deze mensen zijn ook, die kijken beduidend vrolijker dan de rest. Logiekquiz is echt een fantastische puzzel. Dat is namelijk de puzzel waarbij je een soort Cluedo-achtige manier van een puzzel oplost. Dus je krijgt zo 3 raadsels. Dat moet jullie toch interesseren, toch? Je krijgt 3 raadsels. Zo van, als de kat niet in de keuken is, dan kan die nog in de woonkamer zijn. Weet je zo. Het is heel simpel, weet je. Het is meestal zo van, ja, weet ik veel. Er staan 3 strandhuisjes naast elkaar. Zo'n groene, een gele en een blauwe. En dan is het zo, de groene staat niet links van de blauwe. Waar woont Jacqueline? Fantastisch vind ik dat. Dus ik dacht,
lijkt mij nou leuk als ik toch alle slimme mensen van Utrecht bij elkaar heb om een logiekwis met jullie op te lossen. Hebben we de zin? Als je denkt dat je het weet, gewoon keihard roepen. Ja? Kan dat? Het is hier veel te stijf voor dit. En daarom ben ik uitgenodigd om het helemaal kapot te maken. Alle sfeer. De logiekwis. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis. De logiekwis. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis. Het is geen meezinger. We beginnen met 3 rijtjes, 3 families op het terras. Nou, we zoeken uit heel simpel hoe gul ze zijn met fooi geven en wat hun reden was. Families Steen, Ter Voort en Jansen. Eigenlijk is het vanaf nu Steen, Ter Voort en Jansen moet je onthouden. Dus dat is eigenlijk een soort Max geheugentraining vanaf nu. Dat moet sommigen van u bekend voorkomen, zie ik. Familie Steen, Ter Voort en Jansen gaven 2-3 tientjes fooi. Dus 20 euro, 25 of 30 euro. Voor Clara, Piet en Noortje. Het gaat er even door. Voor Clara, Piet en Noortje was het supermooi. De obers heette Clara, Piet of Noortje, ja? Eén familie had een reunie na 15 jaar. Er was ook een verjaardag en een zilveren huwelijkspaar. Nu kennen we de lijnen van dit superleuke spel. Je snapt er nog niks van, maar het eind van het liedje wel. De logiekwis. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis. Niet meezingen. De logiekwis. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis. De logiekwis. De eerste aanwijzing is, Ter Voort had reunie. Zij gaven niet het meeste geld. Dus dan kun je de 30 afstrepen. €5 minder dan bij Piet werd uitgeteld. Dus Piet en Ter Voort horen dan niet bij elkaar. Ja? Bij Steen was absoluut geen sprake van een huwelijksfeest. Dan weet je nu dus dat daar een verjaardag is geweest. Heel goed. Ja. Toch van deze kant, hè? Als je 1 keer goed hebt gehad, dan mag je niet meer meedoen. Ja, hun ook een kans geven. Oké, dan de obers. Clara liep bij Jansen en Piet dus niet bij. Ter Voort, heel goed. Daar liep dan dus... Noortje! Ja, en je weet dat familie Steen dan bij... Piet Hoort, heel goed. Zoveel raadsels. Zie je, zij zijn gewoon sneller dan jullie. Zoveel raadsels opgelost, nu mis nog het bedrag. En ik ben zo gelukkig dat ik nog eens zingen mag. De logiekwis. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis. Niet meezingen. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis. Oké, het bedrag. Laatste ding, ja? Oké. Ja, 1 aanwijzing is namelijk €25. Was niet bestemd voor Noor. Dat is de aanwijzing, dus dan... Nou, dan kunnen jullie de rest doen, denk ik. Ja, dan weet je het toch? €25 was niet voor Noor. Bij wie hoorde Noor ook alweer? Jansen. Jullie roepen maar wat. Bij familie? Jansen. Nee! Nee. Nou, roept iemand anders... Ter Voort, heel goed. Ja, die schonk Ter Voort de wijnen. En daar, wat was er met Ter Voort en het bedrag? Was niet het hoogste. Dan ging de 30 dus niet door. Dus logisch, Noor kreeg... 20, heel goed. En Piet kreeg er 5 meer. De verjaardag was dus... 20 plus 5, jongens. Is het begin van het academische jaar. €25 in 1 keer. Oké. Dus we hebben de 20 gehad, de 25. Dus Clara kreeg de... 30 bij het huwelijksjubilee. Nu alle raadsels opgelost zijn, zingt u lekker mee. Nee, de logiekwis. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis. De logiekwis. Ik ben zo blij dat die er is. De logiekwis.
Oké, okay. Nou mag ik nu een lied wat ik speciaal voor deze gelegenheid geschreven heb zingen. Waarde collega's, mag ik me tegen mezelf tegenwoordig noemen, toch? Waarde collega's. Van buiten lijkt de Unie een onneembaar fort. Waar je enkel met een rekenknobbel toegelaten wordt. Waar hele slimme mensen slimme oplossingen verzinnen. Maar jij weet hoe het zit van binnen. Die hele slimme mensen verzinnen enkel maar problemen. Zitten in hun kamer het liefst op slot papieren door te nemen. De een nog gekker dan de ander, geen idee wie wat doet. Soms hoor je vreemde geluiden of ruik je ergens bloed. Maar het ergste wat een wetenschapper gebeuren kan is dit. Dat je plotseling weet hoe het zit. Zorg dat je nooit naar buiten komt, blijft eeuwig onderzoeken. Zorg dat je altijd twijfel houdt, verdwaal steeds in je boeken. Zorg dat je nooit de code kraakt, want de hel is dat het lukt dat je het maakt. Dan moet je rapporten schrijven over hoe het is gekomen. In het ergste geval moet je naar tv aan een tafel in de schmink 7 jaar samen gaan vatten. En het liefste wel in een minuut of twee. Sta je plots zonder nuance in een veel te lege piep te discussiëren met een tante of een curlingmoeder miep. Breken veel te jonge kinderen in een aulaatje je brein. Denk je, ik ben toch professor, ik moet hier toch niet zijn. Zorg dat je nooit naar buiten komt, blijft eeuwig onderzoeken. Zorg dat je altijd twijfel houdt, verdwaal steeds in je boeken. Zorg dat je nooit de code kraakt, want de hel is dat het lukt dat je het maakt. Maar waar is je expertise? Je hebt hier toch jaren voor geleerd. Juichend bij die vaste aanstellingen steeds gepubliceerd. Wat is in godsnaam een elite als die door clickbait wordt verlicht? Dus kom nooit tot conclusies, want adel verplicht. Dissertaties en denktanks en vermoeiende diners. En als je eenmaal op die lijst staat, sta je de rest van je leven in cafés. Of op een podcast in de sportschool of de huishoudbeurs, oh nee. Deel je hart met gewone burgers, maar die stemmen BBB. Misschien doe je per ongeluk straks aan Waku Waku mee. Zorg dat je nooit naar buiten komt, blijf eeuwig onderzoeken. Zorg dat je altijd twijfel houdt, verdwaal steeds in je boeken. Zorg dat je nooit de code kraakt, want de hel is dat het lukt dat je het maakt. Dus saboteer je eigen onderzoek, wis alles wat je weet. Gooi nu en dan een paper weg, schrijf dat je anders heet. Wissel per ongeluk van plek, drink veel, vergeet wat je wist. Zorg dat je bewijzen er nooit uit worden gevist. Hul jezelf in mist, zelf zeg dat je jezelf vergist. Want buiten waait een nieuwe wind, waar iedereen meedenkt, zelfs een kind. Hoor hoe onheilspellend gierend de nieuwe tijd begint. Ik heb mij laten informeren dat als mensen iets willen leren, laat ze zelf tot de conclusies, leg iets voor en laat ze vrij. Kom niet met bewijzen, maar laat ze zelf concluderen en luister vooral niet naar mij. Want ik zeg alleen maar, zorg dat je nooit naar buiten komt, blijf eeuwig onderzoeken. Zorg dat je altijd twijfel houdt, verdwaal steeds in je boeken. Zorg dat je nooit de code kraakt. Want de hel is dat het lukt dat je het maakt. Dus zorg nooit dat je naar buiten komt. Zorg nooit dat je iets weet. Dat je nooit iets zeker weet. Of tenminste, ik bedoel, denk ik. Ik denk dat ik wil zeggen dat ik misschien wil bedoelen van ongeveer dat je nooit iets zeker weet. Dankjewel, Kiki Schippers. Er was vroeger, heel lang geleden, een beroemde cabaretier en daarbij gold als je maar genoemd wordt. En ik weet zeker dat Madeleine vereerd is en blijft dat ze door Kiki Schippers is genoemd, al is het dan met de huishoudbeurs. Het is nu tijd voor de uitreiking van de studentprijzen. En als je kijkt naar de genomineerden van vandaag, dan denk ik dat zij een deel van de lessen die Madeleine ons vandaag heeft gegeven,
eigenlijk al uit zichzelf beheersen. En daar zijn we heel erg trots op. Zowel als we kijken naar de scripties die zijn genomineerd voor de twee scriptieprijzen die we vandaag uitreiken, als de prijs voor maatschappelijke verdiensten, maatschappelijke impact, excuus. En die reiken we nu al 18 jaar uit bij de opening van het academisch jaar. We reiken vandaag, en dat is bijzonder, de Vliegend Hart Scriptieprijs uit tijdens de opening van het academisch jaar. Ik zal er straks nog wat meer over zeggen. En ik begin nu met de prijs voor maatschappelijke impact. En voordat ik dat doe, gaan we even kijken naar een filmpje van de genomineerden. De genomineerden voor de studentenprijs maatschappelijke impact zijn Peer Support Groups, Van Hier Naar, Vet Involved en M-Period. Together with my team, we have worked on integrating peer support in Utrecht University. We have created two support groups, one called Conscious Connections, intended for students who struggle with feelings of loneliness and are in search of meaningful connections, and another group called Good Morning, which is destined for students grieving the loss of a loved one. So far, we have been able to assist over 50 students through our peer support groups. Our future goal is to integrate peer support into the university even more in order to make mental health care even more sustainable and accessible for students. We zijn twee studenteninitiatieven, Van Hier Naar en Journal of Try and Error. En we houden ons bezig met de grote uitdagingen waar de gezondheid en wetenschap op dit moment mee kampen. In de gezondheidszorg lijkt het vooral te draaien om genezing, zonder aandacht voor preventie. En in de wetenschap lijkt het vooral te draaien om positieve resultaten, waardoor negatieve resultaten onderbelicht blijven. We streven ernaar om deze problemen aan te pakken en een positieve verandering teweeg te brengen. Dit doen we door een wetenschappelijk tijdschrift uit te brengen en publieksdialogen te organiseren over gezondheid en wetenschap voor alle studenten vanuit alle studierichtingen. Ons doel is om bewustwording te creëren en inspiratie te bieden, zodat we samen de verantwoordelijke veranderaars van de toekomst worden. Wij zijn Vet Involved, een studenteninitiatief van diergeneeskunde. Wij merkten dat binnen de maatschappij de gevoelens heel erg hoog opliepen rondom het onderwerp dierenwelzijn en dierethiek. En we merkten ook dat hier binnen het onderwijs nog heel veel ruimte mee was. Dus wij organiseren discussieavonden en houden ons bezig in het onderwijs om psychologische veiligheid te waarborgen. We streven ernaar dat studenten vroeg in hun carrière leren discussiëren en een mening onderbouwen. En dit in een veilige leeromgeving. Zo kunnen we ze voorbereiden op hun toekomst als dierenarts en hun toekomst als ambassadeur van het dier. Our social impact project is called M-Period. Created in response to the issue that one in every 10 people in the Netherlands suffers from menstrual or period poverty, we aim to reduce period poverty, make menstruation as sustainable as possible, and ensure that we educate and empower our community. The circular economy pads that we produce within our project are 100% sustainable, made entirely out of dead stock and waste materials. Our initiative, in collaboration with Herbox on our campus, allows us to distribute free period products to everyone on campus, essentially alleviating period poverty. We aim to utilize social impact employment and employ those from outside the labor market, such as asylum seekers and refugees. Nou, zijn dat geen prachtige inzendingen? En aan mij nu de eer om de prijswinnaar bekend te maken. Maar voordat ik dat doe, wil ik de jury onder voorzitterschap van alweer Dob Beer hartelijk bedanken. Zij hebben de lastige taak gehad om van 12 indrukwekkende voordrachten 4 genomineerden te selecteren. En daarna dus 1 prijswinnaar. En dat maakt genomineerd zijn op zich natuurlijk al een hele eer. De jury zegt over de winnaar het volgende. Dit initiatief heeft een aanzienlijke en positieve impact gehad op de geestelijke gezondheid van studenten. In een tijd waarin steeds meer studenten worstelen met hun geestelijk welzijn, heeft het een essentiële rol gespeeld in het creëren van een omgeving waarin studenten elkaar kunnen ondersteunen en begeleiden.
Daarmee zijn niet alleen individuen geholpen, maar is ook bijgedragen aan het creëren van een sterker en gezonder studentenklimaat. Beste mensen, de studentprijs voor maatschappelijke impact 2023 is voor Angeliki, Isabel en Jasna. Dit is Isabel. Ja. Gefeliciteerd. Isabel, beantwoord de vraag in de taal die je zelf wil. Hoe hebben jullie zo'n veilige sfeer gecreëerd waarin studenten zulke persoonlijke ervaringen met elkaar gingen delen? Kan je daar iets over zeggen? Ja, natuurlijk. Hoe we een veilige sfeer gecreëerd hebben. Also peers, first of all, in these groups. And it's very important to meet each other on eye to eye, to not feel judged for who we are. It takes a lot of bravery to be vulnerable, but there's so much beauty coming from being seen as who you are. And get emotionally intimate on a deeper level. And I think what really helped us to create this sphere is to exactly be conscious of that there's a whole world waiting out for you, in detail, Kiki said, and to be yourself and to be vulnerable, and there will always be people who will open you with open arms and make you feel a little less lonely. And thank you. Well, yeah, thank you. Well, now I'll have to Dan gaan we nu over voor de prijs voor de beste masterscriptie en de Vliegend Hartscriptieprijs. En we kijken weer eerst naar een filmpje van de genomineerden. De genomineerden voor de studentenprijs beste masterscriptie zijn Anouk van Veldhoven, Nelleke Tanis en Sissy Chen. In my thesis, I study how an edutainment intervention about child marriage, targeted at different genders, impacts experiences of partner violence for women in Pakistan. Such an edutainment intervention can bring about important shifts in how couples make decisions about the marriage of their daughter, and this can lead to increased conflict and violence. Indeed, I document an increased risk of violence for women when targeting women, either alone or jointly with their husbands. This research stresses the importance of taking into consideration unintended negative consequences of interventions or any development initiative that has a special focus on women. I hope that this contributes to NGOs and governments working to implement conflict mitigating interventions alongside their programs. Mijn scriptie beschrijft de ervaringen van arme Utrechtse vrouwen die tijdens de cholera-epidemie hun man verloren. En de reactie van Utrechtse burgers op hun situatie. Wat opvallend is aan het verhaal van de Utrechtse cholera van de 19e eeuw is dat het opvallende parallellen vertoont met de COVID-epidemie die we allemaal hebben meegemaakt. De kwetsbaren in de samenleving werden het zwaarst getroffen en de bereidheid om iets aan hun situatie te doen was er misschien tijdens de epidemie wel, maar dat zwakte heel snel af nadat het gevaar geweken was. Wat ik graag met mijn onderzoek wil bereiken is meer inzicht krijgen in de manier waarop samenlevingen in het verleden omgingen met crisissen en moeilijke gebeurtenissen. En vooral hoe het met de meest kwetsbaren in de samenleving ging. Dat historische verhaal wil ik koppelen aan hedendaagse vraagstukken van armoede, ongelijkheid en maatschappelijke verandering. Mijn thesis gaat over de invloed van vaststaande factoren zoals sociaal-economische status en etniciteit op de sociale relaties van kinderen in de klas. Ik heb gezien dat kinderen met een hogere sociaal-economische status leuker gevonden worden dan anderen. Dat betekent dus dat rijkere kinderen ervaren werden als leuker. Daarnaast heb ik gezien dat een leerkracht daar ook een invloed op kan uitoefenen. Hoe beter de band met de leerkracht, hoe leuker de kinderen gevonden werden. De diversiteit in Nederland wordt steeds groter. Dat geldt ook voor de diversiteit op de scholen.
We moeten dus goed in de gaten houden wat de effecten zijn die die diversiteit met zich meebrengt. Zoals de effecten van sociaal-economische status. Ja, dat zijn natuurlijk ook weer allemaal schitterende onderwerpen. En ook hier heeft de jury onder voorzitterschap alweer van Christiane Smit, hartelijk dank Christiane, de scripties beoordeeld en een keuze gemaakt voor de winnaars van beide prijzen. En dan nu eerst de beste masterscriptie. Die adresseert een belangrijk onderwerp dat bijdraagt aan de missie van de Universiteit Utrecht, werken aan een betere en in dit geval ook een veiliger wereld. Deze student bestuurde een interventie om intiem partnergeweld tegen te gaan in Pakistan. Een land waar dit type geweld helaas heel veel voorkomt. Doordat de interventie gericht is op of mannen of vrouwen of beide samen, is een unieke vergelijking mogelijk van verschillende strategieën. En uit de resultaten blijkt dat wanneer het doel is om de resultaten voor vrouwen te veranderen, de interventies eigenlijk gericht moeten zijn op mannen. En die bevinding kan ook worden toegepast in andere contexten waarbij mannen en vrouwen verschillende voorkeuren of overtuigingen hebben na een interventie. Beste mensen, de prijs voor de beste masterscriptie gaat naar Anouk van Veldhoven. Anouk. Nou, hartelijk gefeliciteerd. Ik ga jou de microfoon geven. Ja. Want anders ga ik er zelf in praten. Anouk, als je geeft aan in het filmpje dat je hoopt dat NGO's, maar ook regeringen bij implementatie van allerlei maatregelen, dat ze iets hebben aan jouw scriptie. Kan je daar iets over zeggen? Wat hoop je dat ze eruit meenemen? Ik denk wat het belangrijkste is dat wanneer je iets specifiek op vrouwen richt en ook niet alleen per se op vrouwen, maar ook als een interventie, een bepaalde beslissing die een huishouden of een gezin samen maakt, adresseert, dan is het gewoon heel belangrijk om daarin mee te nemen wat dat voor veranderingen in die beslissing teweeg kan brengen en wat dat dan ook voor conflict tussen partners kan betekenen. En ik denk dat dat gewoon heel belangrijk is om te begrijpen hoe die veranderingen dat veroorzaken, zodat er ook na kan worden gedacht over hoe dat te beperken. Niet alleen in landen zoals Pakistan, denk ik, maar ook hier in Nederland is dat, denk ik, nog steeds een heel relevant onderwerp. Ja. Oké, nou, prachtig. Dankjewel. Geniet, dankjewel. En dan de laatste prijs, de derde prijs, de Vliegend Hart Scriptieprijs. Deze werd ingesteld in 2004 ter gelegenheid van het afscheid van professor Hans Vliegend Hart als voorzitter van het Utrecht Universiteitsfonds. En we zijn heel blij dat u hier vandaag in ons midden bent. Hans Vliegend Hart is een eminent wetenschapper in de organische chemie. En hij heeft veel betekend voor zowel de universiteit als ook voor het Universiteitsfonds. De naar hem vernoemde prijs wordt afwisselend uitgereikt in de geesteswetenschappen, de beta-wetenschappen en de gamma-wetenschappen. We zijn per slot een brede universiteit. En we reiken de Vliegend Hart Scriptieprijs dit jaar dus uit tijdens de opening van het academisch jaar. En toen dat al heel lang, maar dan meestal op een ander moment. Nou, dan ga ik nu over naar de laatste prijswinnaar, de laatste winnende scriptie. En ik citeer het juryrapport. Deze scriptie is zeer goed geschreven en bevat belangrijke resultaten om acceptatie in divers samengestelde klassen te bevorderen. Namelijk dat sociaal-economische status eigenlijk een belangrijker factor is in de vorming van relaties tussen leeftijdgenoten dan etniciteit. Bovendien werpt deze thesis licht op de zeer relevante vraag hoe leerkrachten acceptatie kunnen bevorderen in divers samengestelde klaslokalen. Het effect van sociaal-economische status zou dus zeker meegenomen moeten worden in verder onderwijsonderzoek naar bijvoorbeeld relaties in de klas. Knap werk. De winnaar van de Vliegend Hart Scriptieprijs is Sisi Cheng. Sisi.
Gefeliciteerd. Nou Sissy, ja, er is wel een heel voor de hand liggende vraag nu die ik je ga stellen, want het zit hier vol met docenten. Dus heb je nog een kleine tip voor ze op basis van jouw mooie scriptie? Dat een goede band met elke leerling van belang is. En met sommige leerlingen is een band creëren nou eenmaal makkelijker dan met een andere leerling. Maar ook met de leerlingen waarmee dat moeilijker gaat, is dat heel belangrijk. Ja. Oké. Nou, knap het hier. En ik zou u alle genomineerden willen vragen om even te gaan staan en nog één keer applaus. Dan geef ik nu graag het woord over aan onze rector, Henk Kummeling. Dankjewel, Margot. Beste allemaal, we zijn nu bijna gekomen aan het einde van deze plechtigheid in de Domkerk. We hebben nu al heel veel gehoord vanmiddag over public engagement en over de verschillende manieren waarop we dat vormgeven aan onze universiteit. En zoals Madeleine Strik vandaag al heel mooi aangaf, is dit geen nieuw lichterij. Maar het past perfect in een aloude opdracht van de universiteit, namelijk die van maatschappelijke dienstverlening. Tegenwoordig vaker aangeduid met maatschappelijke impact. Dus de opdracht voor de universiteit is niet nieuw. Wel is het nieuw dat we veel kritischer kijken naar de kwaliteit, naar het effect van onze public engagement. En dat is inderdaad de kern van het verhaal van Madeleine en ook heel mooi verwoord eerder vandaag. Dat kritische denken past helemaal in de grote culturele revolutie waarin de universiteiten zich bevinden, namelijk die naar open science. Die richting geeft naar de manier waarop wij als universiteiten in de samenleving willen staan. En gaandeweg is die transitie geaccepteerd. Zeker binnen Europa worden hier hele grote stappen gemaakt. En ik ben er trots op dat onze universiteit hierin een grote rol heeft vervuld, nog steeds vervuld en blijvend wil vervullen. En zonder iemand tekort te doen, wil ik hier namens het college van bestuur en de universitaire gemeenschap mijn grote dank uitspreken richting Frank Miedema, onze vicerector onderzoek, maar vooral leider van het Open Science programma. Frank die ergens in Zuid-Frankrijk naar ons zit te luisteren. Frank die met een aanstekelijke en schijnbaar onuitputtelijke energie in Utrecht, in Nederland, in Europa en ver daarbuiten de heilsboodschap heeft gebracht. En daarvoor heeft gezorgd dat het ook daadwerkelijk werd geïmplementeerd. Frank, namens ons allen, heel veel dank. Je bent inmiddels met emeritaat, maar echt weg ben je waarschijnlijk nooit. Hoe dan ook, we gaan ervoor zorgen dat het Open Science gedachtegoed ook de komende jaren alle aandacht gaat krijgen. En al dat goed dat is ingezet, dat wordt verder gebracht, dat enthousiaste mensen de ruimte krijgen om de volgende stappen te zetten, deels onder aanvuring van de Chief Open Science, Paul Bozeli. De komende maanden gaan we daar ongetwijfeld meer over horen. Straks gaan we hier met z'n allen aanwezigen naar het nieuwe universiteitsmuseum, ofwel het UMU. Dat is voor ons als universiteit een belangrijk podium om de verbinding met de samenleving aan te gaan en wetenschap naar een breder publiek te brengen, in het bijzonder families. Het museum bestaat al sinds 1928 en is, na wat omzwervingen door Utrecht, te vinden in het hart van het museumkwartier aan de Lange Nieuwstraat. De afgelopen 3 jaren heeft hier zich een ware metamorfose voltrokken. Het hele concept van het UMU is veranderd en je kunt nu overal zelf aan de slag om de wetenschap in haar volle breedte te ervaren. De nadruk ligt niet zozeer op de resultaten van het wetenschappelijk onderzoek, maar op het proces van onderzoek doen. En dat past dan weer volledig in de gedachte van Open Science.
We bieden mensen als het ware een kijkje onder de motorkap van de wetenschap. Bezoekers krijgen hulp bij het stellen van de juiste vragen, het zoeken van antwoorden en het maken van onderscheid tussen feit en fictie. En dat is natuurlijk ook de essentie van wetenschap. Het is een continu proces van vragen stellen, onderzoek doen, toetsen van resultaten en weer verder vragen. Zo maken we ook mensen wetenschapswijzer. Zeker nu, in tijden van nepnieuws, alternatieve feiten en uitspraken als dat wetenschap ook maar een mening is. In zo'n situatie is dit ontzettend belangrijk. Dat betekent niet dat we een kritische blik op de wetenschap willen ontmoedigen. Juist door mensen inzicht te geven in het wetenschappelijk proces zijn ze beter in staat om wetenschappelijke kennis op waarde te schatten. Zo hopen wij, zo denken wij. En ook wellicht om te begrijpen dat wetenschap nooit af is. Dat er vrijwel altijd nog vervolgvragen zijn. In het museum zijn 5 tentoonstellingszalen waar bezoekers zelf onderzoek kunnen doen. Zo kun je zelf een hart-longmachine ontwerpen of het gedrag van apen en mensen bestuderen. En met speciale programma's voor scholen komt dat nog meer tot leven. Het museum biedt bijvoorbeeld onderzoeksworkshops aan, allemaal begeleid door onze eigen studenten. En ook de prachtige historische kassen en het oude zaadhuis en het oude hortus zijn gerenoveerd en na 3 jaar ook weer te bekijken. Met 90.000 bezoekers per jaar, waarvan 10.000 scholieren, hopen we Nederland zo een beetje wetenschapswijzer te maken. Zelf ben ik een groot fan van de bijzondere collectie van 128 glasmodellen van zeedieren. Die zijn in 1882 gemaakt door vader en zoon Leopold en Rudolf Blaschka op bestelling van de Universiteit Utrecht. Die glasmodellen waren destijds noodzakelijk om ongewervelde zeedieren zoals kwallen, zeeanemonen, slakken te bestuderen, omdat die moeilijk als preparaat bewaard konden worden. En als je de wetenschap daarachter niet ziet, achter deze glasmodellen, dan nog kun je de bijzondere schoonheid daarvan waarderen. Zo loop ik, en dat kunnen menigeen kan dat bevestigen hier in deze zaal, al ruim een jaar bij iedere academische activiteit met een Blaschka op mijn revers van mijn nette pak, tenminste als ik mijn toga uit heb. Iedereen kan helpen om dit delicate erfgoed te laten restaureren met een bijdrage. En op de flyers die bij aankomst op de stoel lagen staat precies hoe dat werkt, namelijk via het scannen van een QR-code. Veel dank aan degenen die daaraan willen bijdragen. In ieder geval is ook dit bijzondere academische erfgoed vanaf 6 september weer te bekijken. Een mooi team van mensen, eerder al in het zonnetje gezet, Anton vandaag, heeft met hart en ziel gewerkt aan het nieuwe museum. Komende woensdag opent het eindelijk weer de poorten voor iedereen en daar zijn we trots op. Ik kan me voorstellen dat jullie na deze introductie een klein beetje nieuwsgierig zijn geworden. En vandaar gaan we nu kijken naar een filmpje over het museum. Welkom in het UMU. Ik ben Hester, educator. In het UMU willen we van onze bezoekers, leerlingen en families zelf onderzoekers maken. Dat doen we met de Mystery Box, als metafoor voor wetenschappelijk onderzoek. Wat zit erin? Je kunt het niet aan je moeder of de meester vragen. Je moet het onderzoeken. En met onderzoek kom je verder dan je denkt. Hi, ik ben Ronald. Ik ben vormgever en bouwer van het Universiteitsmuseum. We staan hier op de zaal Mens en Dier, waar we alle steuntjes en mountjes van alle opgezette dieren en alle skeletten, die hebben we zelf gemaakt. Die zijn allemaal uniek, alles uitgetekend en in elkaar gelast. Het is heel erg mooi geworden hier op zaal. De eerste bezoekers zijn al geweest en die waren helemaal verwonderd over hoe prachtig deze zaal eruit ziet. Hi, ik ben Chantal. Ik ben een van de collectiebeheerders bij het Universiteitsmuseum Utrecht. Ik heb meegeholpen bij het inrichten van het museum, samen met de afdeling B&B. We hebben ongeveer 1000 objecten hierheen verhuisd. Het was een hele onderneming, maar was superleuk. We staan nu in de zaal uitdokteren en we zijn enorm trots dat uiteindelijk alles is gelukt en alles hier staat. Ik ben Paul Lambers, conservator. Samen met mijn collega Reina de Raad zijn we verantwoordelijk voor de verhalen die in het museum worden verteld en alle objecten die we daarbij laten zien. We staan hier in de zaal experimenteren.
En hier zie je de oudste instrumenten die op de universiteit zijn gebruikt voor natuurkundig onderzoek. Ze komen uit de 18e eeuw en zijn uit de collectie van het Natuurkundig Gezelschap. Met deze collectie is in 1928 het Universiteitsmuseum begonnen. Ik ben Aniek Baks, ik ben projectleider van de vernieuwing. En wat wij belangrijk vinden als museum is dat bezoekers, dus zowel families als schoolklassen, hier in iedere zaal op geheel actieve manier aan de slag kunnen. De doos. Nou. Nou Femke, die zit al in de pocket. Hè? Die doos die in het filmpje werd rondgegooid, kom je dus ook echt tegen in het museum. Daarin zit een onbekend voorwerp. En na het onderzoeken van deze mystery box aan een grondig onderzoek, kun je stemmen over wat je denkt dat erin zit. En je kunt zien of anderen tot dezelfde conclusie kwamen. Twijfelen mag. Zo ervaren bezoekers hopelijk het gevoel dat onze wetenschappers ook regelmatig hebben, hoe leuk en hoe spannend het is om iets te onderzoeken waarvan je nog niet alles weet. De mensen hier in de Domkerk gaan zo meteen het allemaal beleven in het museum. Maar ook de mensen thuis nodig ik van harte uit om ons nieuwe museum de komende tijd met eigen ogen te komen bekijken en vooral om het te ervaren. En dan gaan we nu even kijken naar het museum om te zien of ze er daadwerkelijk klaar voor zijn. Hester, zijn jullie er klaar voor? Hallo allemaal, we zijn er hier helemaal klaar voor. Hier achter mij in de tuin van het UMU staat een grote tent. In het museum is alles klaar voor jullie. We zien er uit om jullie hier zo over de lange nieuwstraat naar ons toe te zien komen. Tot zo. Kijk. Dankjewel Hester, tot zo. Er zijn natuurlijk nog heel veel meer manieren waarop we als universiteit het contact met de samenleving opzoeken. Bijvoorbeeld bij het weer aanstaande jaarlijkse Bedweterfestival eind september. Operatie Breinbreker in juni, waar ik afgelopen keer samen met mijn kleinzoon Stan mijn ogen uitgekeken heb en nog steeds eindeloze hoeveelheden vragen van aan mijn hoofd krijg. Ook de Science Week, het weekend van de wetenschap begin oktober, waar we samen met onze partners op het Science Park een enorm mooi programma opzetten waar iedereen welkom is. En natuurlijk zijn er altijd de prikkelende gesprekken van studiumgeneralen het hele jaar door. Dan kan door iedereen worden bezocht. Zo dadelijk gaan we genieten van een optreden van de Utrechtse studentenkantorij die het universiteitslied ten gehore zal brengen. De tekst hebben jullie bij aankomst op je stoel kunnen vinden. Dus dat is eigenlijk geen enkele reden om niet uit volle borst zo dadelijk staande mee te zingen. Na het optreden zal de pedel... Ja, de commotie neemt al toe, dat vind ik wel mooi. Na het optreden zal de pedel, het cortege en jullie allen vooraf gaan richting het Universiteitsmuseum, waar de openingsceremonie zal plaatsvinden. Dat wordt iets heel bijzonders. En omdat daar ook de traditionele receptie annex borrel zal plaatsvinden, is er ook alle reden om daar naartoe te gaan met z'n allen. Voordat we dat gaan doen, wil ik namens het college alle mensen bedanken die ervoor gezorgd hebben dat deze bijeenkomst weer tot in de puntjes was verzorgd. En in het bijzonder aan Inge Deins en Willemijn Dres van Kabinetszaken. De mensen thuis bedank ik allen hartelijk voor de belangstelling. Tot ziens. En dan nodig ik u allemaal uit om nu te gaan staan. Scherpe
geest. Als je eenmaal in uur bent geweest, gaat dat nooit meer voorbij. Het is een plek voor jou en mij. 1636 en ook nu, mijn uur. Of je nu onderzoeker of bestuurder bent, promovendus, hoogleraar of student, assistent of adviseur, receptionist, hier vind jij je eigen plek beslist. Dit is mijn uur. De zon die schijnt hier continu. Solistitia illustra nos. Die woorden laten nooit meer los. Dat gaat nooit meer voorbij. Dit is de plek voor jou en mij. 1636 en